Na het verlies van Auroene Vreetje in de FC Den Bosch had Cambuur wat goed te maken in het Frans Heesenstadion. In FC Os, een ploeg onderin de middenmoot. Maar Cambuur zet net goed uit, want dit is al na 4 minuten. De 1-0 van Fatih Kamachi. Het is het begin van een knotsgekke wedstrijd. FC Os had de meest passeerde verdediging van de Jupiler League. En dan komen er kansen. En dit is Sander van der Streek. Hij zet in de 90e minuut Cambuur weer op Liekense Hichte. De assist kwam van Lillipali. En dan op een nij de assist van Stefano Lillipali. En de topscorer van Cambuur zit op een nij op het goede plak. Het is alweer doelpunt nummer 12 van de middenvelder. Maar Cambuur weet de vastsprong net vast te houden. Want dit is op Ojan van Tom Boeren, de topscorer Justin Mathieu. En hij knalt de bal werkelijk in de touwen. Krijgt van het skoft. In de tweede helft is alles oors. Sipke Hulshof besluit het systeem om te gooien. Hij heeft vertrouwen dat fjouwe treien. En dat doet Vertuten. Dit is alweer doelpunt nummer 3. Een hattrick van Sander van der Streek. Cambuur dende trog. Prima assist van Lillipali en Van Delen. Maar de fjouwer 2. Het wordt de grootste oerwinning van dit seizoen. Hier op een nij Van Delen. En dan in één keer hieldo vrij. Stefano Lillipali. Echt hij pikt zijn doelpuntje mooi. En dan attentie. Van diezelfde Stefano Lillipali. Hij had al een doelpunt achter zijn naam staan. En dan doet er dit. Een werkelijk wonderschoon doelpunt van Stefano Lillipali. En het slotakkoord dat komt van de invaller Martijn Barto. Cambuur wint met zo'n 2 van FC Os. Ja, die heeft wel een beetje een knotsgekke jongen. Nou is het verloop van de wedstrijd just, vooral de eerste helft. En hier is natuurlijk net toch dat het een 2 zal worden zo. Ik dacht vandaag zit alles mee, dus ik probeer het gewoon. En gaat het dan zo mooi in. Buitenkantje links? Ja, een beetje buitenkant. Een beetje buitenkant. Ja. En dan zie je hem gaan, hè? Je ziet hem gaan. Of hoe sta je er naar te kijken? Ja, ik zag hem al richting de bovenhoek gaan. En de vraag was dan alleen nog of de keeper hem zou pakken of niet. Maar hij kwam net tekort.